Maar er zijn ook partijen die zitten verliezen. En een van die partijen is onder andere de ChristenUnie. Listelijke daarvan is Jouke Verdema. Jouke, fijn dat je even bij ons bent. Je hebt zat het nou lijkt een zit naar beneden. Wat is die eerste gevoel daarbij? Ja, jammer. We hebben een hele mooie campagne gewoon. Ik ben gedreven met z'n allen. Als het zo is dat het waar zo wijzen, ben we tevreden mee. Maar we hopen misschien maar rechtszetel nog echt naar de trein te komen. Dus zij al de campagne, daar kan het eigenlijk net onderlezen. Dat is die conclusie. Wat denk je dan waarom het zit waarschijnlijk naar beneden gegaan is? Ja, dan maken we toch inwoners zelf vregen natuurlijk. Maar we gaan in ieder geval ons best die we huis geloerd jaren laten. We willen opstaan voor het goede en dat beloven ik doen. Timo Heringa van de FNP, uitslag bekend. Dat het nou lijkt het gewoon naar 1 zit. Dat wint er 4 2. Waar is dit terugkwam, denkst? Nou ja, wij zijn in elk geval blij dat we weer met City naar hier komen. Laten we dat als eerst voorop stellen. Het is natuurlijk wel een daling, maar iedereen weet ook wel dat er wat bad is natuurlijk. De Oranje hier met de FNP, of vooral het Oranje hier. En dat had natuurlijk wel invloed gehad, denk ik. Dus het is wel verklaarbaar. Er is een nieuwe partij, BBB, die had een groei, of die is er flink in met 2 zitten. Dus het is wel verklaarbaar. Wij zijn wijs dat we er nog in zitten. En daar maken wij gretig gebruik van de komende 4 jaar hier. En in die zin ben wij overwegend positief. En dan heb ik nog de orenpartij die 1 zit inleveren had. Ja, daar hebben we die al John Eliouwert. Gelukkig dat je direct bij ons bent. Maar toch ik een zit naar beneden, Visser. Waar kun je dat om verklaren? Ik kan het nog net verklaren, maar we zijn wel teleurgesteld. Zo is het. En we gaan hopen op wat ooruitkomst. We gaan ook hopen op wat meer stemmen. We gaan nog steeds 1800 stemmen, dat is nog steeds fors. Ik kan het nog net verklaren, dus maar ik even het Friese beeld, waar ik eigenlijk heel graag zien. Ik had er geen beeld van, ik ben een hele jonge geweest. Maar dit valt dus aan. Waar is je hem zit heen dan? Dus ik denk toch dat een BBB zit, toch wel van het CDA komt. En een deel van de GBD. Ik denk dat de GBD, de gemeentebelangen, een soort jeugdige stemmers gewoon had. Ik denk dat daar toch die zit, zo'n beetje zit, maar vooral bij de BBB, denk ik.